amen en ooit. En ik vind dat verschrikkelijk. Dat gaat maar hier naar het komen overtuigen op haar aandringen. Ja, ik vind dat ook moeilijk. En papa, waarom blijf jij dan niet gewoon samen? Ja, wij maken... Wij eten apart. Wij slapen apart. Wij leggen apart onder de douche. Wij leggen zelfs apart op reis. En je ziet toch dat we er alles om doen voor ons huwelijk samen te hebben. Voor mij waardig een ideale koppel. Ja. Het huwelijk is een schone instelling. Maar wie woont er nog in een instelling? Voor mij hadden jij een perfect huwelijk. Ja, en maak eens schuim bedriegt. Als huwelijk, hè, dat... Dat was als een paddenstoel. Maar ik wist pas achteraf dat hij giftig was. Zo erg was dat toch ook niet. Jij zoals mama toen toch ook keren gezien? Ja. Ja, dat is echt waar. Dat, dat was de schuinste half wijk het helemaal. We leefden lang en gelukkig, totdat het lot ons samenbracht. Maar na ben ik gewoon niet gelukkig. Dus... Nee? Maar jij bent zot? Nee. Ik ben niet zot, want dat testen ze me elke dag op. Het hangt ervan af wat dat gaat onder geluk verstaan. Weet je wat dat geluk is, Anneke? Geluk, ja, dat is... Dat is s'avonds in de zetel kunnen gaan zitten, met een duvel in uw hand, en een goede vraag even noemen. Jawel. Nee, let al eerst eraf. Met een goede duvel in uw hand, en of een hond, hè. Doe dat toch eens niet zo ongewezel. Als mama die zorgt toch goed voor jou? Ze doet ervoor was. Ze kookt toe eten. Ja, Emma, kom maar. Dat kunnen met deze checks ook allemaal niet doen. Ik ben op zoek naar een beetje liefde en wat genegenheid. En wat dat die kookkunst van mijn moeder betreft, hè, mijn theorie erover is dat die volledig gebaseerd is op durf. En wat dat die was betreft, wat was, was. En dat is voorbij. Maar liefde is een werkwoord. Alles aan de mens nodig in het leven is liefde. Ja, maar ook seks. Oh, ah, dan zit daar het probleem. Nee, oh, niet bij mij, hè. Het is niet dat de blauwaren beginnen te vallen, dat de boeren kapot is, hè. Een onderzoek heeft uitgewezen dat in een goed huwelijk 90% van de mensen hun partner als hun beste vriend zien. Ik heb vrienden genoeg. En als je dan weet dat de beste vriend van de meisje een hond is, hè, dan vind ik dat heel verontrustend. Maar vertel haar dan wat je wilt in plek van gaan te lopen. Ik heb al jaren niet met mijn moeder gesproken. Ik mag die niet zomaar onderbreken. Zo, hè. Niet gewoon spreken, hè, papa. Je moet dat recht uit je hart laten komen. Ja? Weet je wat dat recht uit je hart komt? Nee. Een erectie. Oh. Dat is bloed. Dat recht uit je hart met een penis wat gebloed. Maar als ik tegen mijn moeder zin, hè, dan stroomt dat bloed allemaal terug. Misschien wil ons mama gewoon een andere vorm van liefde, hè? Ja, ze zeggen dat kussen de taal van de liefde is. Ik heb geen goesting meer in grote conversaties. Maar liefde is toch altijd het antwoord in zo'n crisis? Als liefde het antwoord is, hè, dan zou ik eerder hebben dat ze de vraag herformuleren. Hé, maar nee, ik heb gehad met je moeder. Oh, die zit dat kind dat gooit te nurken en te zagen. En dan baas ik, allee, is deze het nou? Is deze nou de zin van mijn leven? Allee, moet ik nou niet like als de vikingen op haar wereld gaan ontdekken? Waar leeft dat? Life begins at 50, hè? Hoe ja. Leven begint pas als je 50 bent. Ah ja, ja. En ook de reuma. En een slecht gezichtsvermogen. En de neiging om 3 tot 4 keren hetzelfde te zeggen tegen een persoon. En de baar. Ik doe dat gast, je ziet weer op de boot. Ja. Maar zo. Gewoon. Zo. Gewoon is. Genieten. En de waar, blijft uit. Dat is maar een getalletje, hè.
En dat is totaal irrelevant. Behalve als je een goede fles wijn zijn, natuurlijk. Weet je wat dat ik pas? Ik pas dat ga in haar midlife crisis. Wat? Ja. Midlife crisis. Ja, wel. Midlife crisis. Dat is nog eens zo'n woord dat ik het schaad van graag zeg. Ik vind hè, als je paas naar de lijve shit is, dan moet je gewoon kakken. En je chasteur en je gaat voet met fiesta. Nee, Emma, ik leg mijn hele leven al volgens regeltjes. Allemaal maar regeltjes. Bedacht en beoordeeld en uitgekeken door je moeder. Maar dat is toch nog altijd mijn leven, hè? Vind jij dat nou normaal? Ja, ik niet. We moeten daarom dan scheiden. Allee. Je gaat alleen vuren, hè? Ja. Weet je wanneer ik mijn eigen alleen ga vuren? Als ik zonnecrème op mijn rug moet smijten. Maar dat zal niet meer gebeuren, want ik ga niet meer naar de zieken. Je hebt het verkeerd vuur. Tegen een tijd aan een vent werd dat zijn vader gelijk heeft mijn dochter dat zei dat hem ongelijk heeft. Emma, ik weet wat dat er mag en wat dat er niet mag. En hetgeen dat niet mag, is net soms eenmaal aangenamer, hè. Maar kun je dat dan niet op een andere manier oplossen? Ga sporten of zo. Sporten? Ja, voor wat niet? Sporten? Oh, ja. Mooi, hij maakt het ook. Maar voor wat niet? Sporten? Ja. De maat van mij, hè. Dit is een man toch draaien in de loepen. Ja, ja. Weet je wat dat er mij gekomen is? Hij is nog niet terug. Je zat weer de zot mee te gaan. Mooi, maar hij maakt toch sporten. Oh nee, kom op, mag ik zeggen. Ik jog al. Ja. Ik jog al. De dokter heeft gezegd dat dat jaar aan mijn lijf zou kunnen toevoegen. En ik moet je mens gelijk geven, hè. Ik voel mijn eigen al 10 jaar ouder. Wat ouder, zei je. Je weet pas dat je ouder begint te worden, hè. Als het niet de politie is, dat zei dat je kalm aan het doen. Maar of een dokter. Ik kan haar dus niet overtuigen. Nee, sorry Emma, ik wil scheiden. Allee, voor zover is dat de moeder ermee akkoord gaat. Maar als mama die gaat er niet mee akkoord, dat weten. Voilà, en dan is haar probleem ook weer opgelost. Sorry, papa. Ja, niks. Hallo Emma? Ja, het past even niet. Wat? Wat, is die man teruggekomen? Maar dat is verschrikkelijk. Ja, maar... Nee, ik heb dat niet meer. Ik heb dat dan... Ik vind dat niet meer. Dat maakt... Ja, ik kom. Gij maar, geen paniek. Ik kom. Ja. Ja, papa, ik ga direct moeten nog een was gaan, want het is even mee een klaar probleem. Is dat een pakje kwijt? Ja, je weet toch dat pakje dat was geleverd was, hè? Wel, dat was blijkbaar verkeerd door mij geleverd. En dan komen ze dat terug. Ja, maar ik heb dat al weggesmeten. Oei. Ja, dat is een kleine vergissing, maar ja, het moet wel opgelost worden, hè? Ja, jongen, gaan we nog vinden. Anders dan zag ik die het, want dat is zo. Die kennen nog heel goed en die zijn er toch nog heel geheim. Ja, dat is waar. Dat is een beetje vanmiddag dat je zo. Ja, ja. Bon, papakke, zeg, ik zit er weg. We gaan deze gesprek nog voet zetten, hè. Ja. We gaan zien wanneer we de taak nog vinden, hè. Goed? Ja, ja. Allee, hou het goed, hè. Ja, dag. Ja. Achter elke succesvolle man staat een sterke vrouw. En achter elke sterke vrouw, haar dochter.